En dan nou het Zwelinkier. Roenom is ter aandacht van de Nederlandse componist Jan Pieterszoon Zweling. In Ljouwert organiseert de stichting Appassionata 3 concerten in de Waalse Tjerken om deze belangrijke componist te eren. Ik gun alle jonge mensen de beleving om ook naar muziek te gaan die net voortdurend op radio te hartje is. Het tiltje boppen de gewone duistere dingen uit. En ik zou zo graag willen dat een heel soort mensen daar mij in aanraking kwamen om dat een keer te ervaren. En dan hopelijk ook ja, dat een onderdeel wordt van hun leven. Smaken vrooien en daardoor wordt net alle muziek meer savourdière als doet het skreeuwen waard. Het looit hem makkelijk in het gehoor en daardoor is er ook amper meer publiek van te vinden. En als je dan net oppassen, wordt het helemaal net meer spelen en kunnen jongere generaties direct niet meer kennis van nemen. Zweling is zijn componist. Je moet er ook wel een beetje in thuis raken, denk ik, voordat je het echt gaat waarderen. Ja. En er echt van kan gaan genieten. Want in het begin is het een beetje alsof het een vreemde taal is, zeg maar, die je niet kent. De stichting Appassionata werd zaakje Zielsterhaver uit de naderscript wel redden wat er te redden valt. Want als muziek net meer uitvierd wordt, dan is het helemaal dien maar die muziek. In dit Zwelinkier organiseert ze te jaren met Theo Jellema. Hij is organist van de Grutte Jacobijnertjerken en de Waalse Tjerk in Ljouwert. Een serie concerten om die wat moeilijker te begrijpen componist Jan Pieterszoon Zweling kennen. Jo vindt dit mooi, hè? Ja. En ik vind het ook mooi. Waarom vinden wij dit mooi? Waar zit hem dat in? Ik denk dat alle elementen perfect binnen en dat die perfect op een waar aanstemt binnen. En elementen, dat binnen tonen dan? Of? Ja, dat binnen akkoorden. Vanzelfs bijgelijks als dit spelest. Dat is een mooie volgorde van akkoorden. Het ritme is mooi. En de versieringen. De beweging in het ritme en de beweging in de melodische elementen, die is perfect. En dan op een mooie wargel, dan had je dan een heel grote mooie dingen te jaren. En dat is Zweling. En dat is Zweling, ja, zeker. Appassionata is een stichting die wij in het Libbenrop hebben om krijgt die concerten te organiseren die net meer door de Schouwburg programmeren worden. En dat vinden wij eigenlijk een verering. Ik hoop je wel dat er dit ik zeggen, tussen de 50 en 100 mensen komen. En als die daar met concentratie naar luisteren en daar rieker wij komen als ze erheen gaan binnen, dan ben ik daar heel blij mee. Als je altijd alleen nog maar zit met psalmen en zangen jest en nooit wat oors, dan wist ik net wat er is, maar dat brengt je echt net op een gedachten. Het zet in eigen creativiteit echt net aan. Dan wist hield ik maar weer bevestigen in van of ik vind psalmen en zangen prachtig, of ik vind het net mooi. Maar het brengt in eigen creativiteit net verder.
Dus wat wij ervoor weer krijgen, voor alle tijd en de energie die het dus kost, dat is een fantastische jongen. En de mensen die er binnen, die het altijd heel blier ondien of wat dan ook voortgaan. Het geeft mij een vaste plek om muzici ook om optreden, speelbeurten te jan. In combinatie met als het bij die in de buurt te jaren is, te beleven, dan is het er ook makkelijker heen. Dus het is voor mij ook heel belangrijk dat mensen het jaren en ondergaan. Dus het tjenen bij mij twee doelen. En ik had er zelf ook een heel soort willen doen. Dus juist heel erg de vergrijzing taslaan. En je moet het jonge mensen ook leren. En daarom ben wij ook zo gefocust op jongere mensen erbij te beloeken. We hebben een project voor Squallen komende jaar weer en voor Takkenmeer. Heb je ook alweer wat aardigs betocht. Ja, daar mag je toch wel wat shit zien. Wil je daar op en door wat van respecteren. Het is wel wat theatraal en wat. Maar ja, je kan net zonder cultuur. Dat kan je net zonder. De twee volgende concerten binnen op sneur 26 mei en sneur 16 juni in de Waalse Tjerke in Ljouwert. Informatie hierover is te vinden op www.appassionataleeuwarden.nl.